Ik ben Joep Smits. Ik werk bij Intercell in Haarlem. Wij verhandelen al een lange tijd loodaccu's. Sinds een aantal jaar hebben wij daar een lithiumtak aan toegevoegd. Wij staan hier nu in de productiehal van accu op maat, zoals we dat noemen. Hier produceren wij de op maat gemaakte lithiumaccu's voor onze klanten. Wij gebruiken BMTech vooral onze kunststofonderdelen. Dus dat zijn kunststofisolatieplaatjes. Voor accu's is het natuurlijk erg belangrijk dat onderdelen die onder stroom staan gescheiden worden van de onderdelen die niet onder stroom moeten staan. En daar gebruiken wij veel op maat gemaakte kunststofonderdelen voor. Daarnaast gebruiken wij BMTech voor onze rubberen pakkingen. Hiermee kunnen wij onze accu's waterdicht maken. Nou, wij staan hier bij een accu. Hier hebben wij een mooie pakking voor laten snijden door BMTech. Hiermee kunnen wij onze accu's helemaal waterdicht maken. Dat is natuurlijk belangrijk voor een accu dat er geen water bij komt. Wij willen altijd de hoogste kwaliteit aan onze klanten garanderen en daarom willen wij pakkingen van met kwaliteit bestellen. Wij staan hier bij een accu, hier gebruiken wij een EPDM mat voor. Die hebben we laten snijden door BMTech. Wat erg mooi is, is dat we hem precies in de vorm van onze accu's kunnen laten snijden, zodat hij precies over het goede gedeelte valt. Deze onderdelen bestellen wij bij Cutwise. Cutwise vinden wij een erg handige tool. Je kan daar snel en efficiënt je onderdelen bestellen. Wij ontwerpen het op de computer en we kunnen gelijk een offerte opvragen. Dan kunnen we gelijk op de bestelknop klikken. Dus daarin is het een hele simpele tool waarin wij heel snel onderdelen kunnen laten komen. Wij vinden de productkwaliteit altijd erg goed van BMTech en wij zijn erg tevreden over de levertijd. Je kan bij Cutwise meerdere levertijden selecteren en dan komt het altijd netjes op tijd. Daar zijn wij op gesteld. Wij zijn erg tevreden over de samenwerking met BMTech. We kunnen op BMTech vertrouwen en we zullen in de toekomst zeker nog langer samenwerken.